De nieuwe televisieserie Moses, Huize Anton zal mensen met een nostalgisch gevoel terugbrengen naar 2008, vertelde Fruwentius Panza, bedenker en een van de hoofdrolspelers gisteren tijdens een persconferentie in verband met de première van de serie op 16 februari. De serie zal alleen via ATV Networks te zien zijn. Shanika Seymour en Rachel Boldewijn duiken bij het vertolken van hun rol samen met Panza terug in de tijd. Voor mijn tijd te gaan, niet heel veel energie en bepaalde props. En het was een uitdaging alles en bij elkaar te krijgen. Met behulp van deze poëte mensen, dat we toch kunnen. Volgens Panza staat moederliefde centraal in deze serie. Medehoofdrolspeelster Seymour meent dat de serie veelbelovend zal zijn. Team ook leren kennen. Je voelde meteen die klik, die chemistry. Weet je, het was echt gewoon geweldig om samen te werken. Die lobby is er, die moeite. Iedereen zet alles op alles personally. Iedereen heeft een persoonlijk leven. En het feit om alles aan de kant te zetten om dit tot stand te krijgen, is gewoon out of this world. Het feit dat we letterlijk op details hebben gelet, van gordijnen tot bankstellen van vroeger met die bloemetjes zo eraan. Weet je, we hebben echt dingen hier en daar, wagen dingen, helemaal para, overal dingen bij elkaar gezet. Omdat we dit echt goed naar buiten willen brengen. We willen het meteen goed doen. Het eerste seizoen van de serie bestaat uit 9 delen. Elke aflevering duurt ongeveer 30 minuten. Pinas geeft aan dat er 9 seizoenen gepland zijn. De bedoeling is dat er elk jaar een nieuw seizoen wordt opgenomen en vertoond.